Langs de Papandayang-helling trekken langzaam regenwolken voorbij. Grauwe regenwolken over de groene bergwand. Sarina staat thee te plukken. Helder steekt haar rank figuurtje af tegen de teergroene twijgjes. Ze buigt en rekt zich, guitig in haar helblauwe baadje. Ziet hoe haar kleine handjes de twijgjes wegbuigen en hoe bij het plukken van de thee de munten aan haar koperen armband rinkelen. Als ze het zacht rinkelen van het vergulde koper hoort, heft ze zich plotseling op en tuurt in de verte. En ziet hoe daar ginder Doerouk Assi patjol heft en patjol neerslaat bij het bewerken van de sawa. Dat is Doerouk Assi die de vergulde armring voor haar kocht op Slamatan. Ziet, de zon schijnt op zijn patjol, die nu wel van zilver lijkt. Hoei, hoe ranselt hij de sawa. Het water spettert tot aan zijn schouders. Sarina glimlacht en zucht. En ze buigt zich weer tot plukken. Want elke handvol thee die ze in haar mandje werpt, brengt haar nader bij haar bruidsdag, nader bij Doerouk Assi. Sarina plukt voor haar bruidsschat. En die thee, die drinkt mijn tante. En alleen al om die thee zou mijn tante geen scheiding willen tussen Holland en de Oost. Want die thee is voor mijn tante in der zure, larmoyante oude vrijstersleven troost. Als mijn tante uit haar maagdelijk ledikant is opgestaan, trekt ze eerst haar negligeetje over haar geraamte aan. Met haar facie ongewassen, elke krul een papillot, stapt ze dan met dun kenpassen, linea recta, naar de pot. Naar de theepot, wel begrepen. Waar van gisteravond laat nog een restje vierde treksel op verkades nachtlicht staat. En mijn tante slurpt een koppie, en dat doet mijn tante goed, beter dan zijn eerste proppie een gewoontedrinker doet. Dan gaat tante zich verkleden, Nel de Poes loopt met haar mee, dan gaat tante naar beneden en daar drinkt mijn tante thee. Bij de boterham met een sneetje zoete koek erbovenop, drinkt mijn tante dan haar theetje, derde, vierde, vijfde kop. Later bij het kopjes wassen schenkt mijn tante nog eens bij. Al die thee maar weg te gooien is verkwisterij, zeit zij. Als de thee dan afgeschonken en geen geur of kleur meer het, dan gebruikt ze nog de blaren voor het borstelen van het karpet. Even moet de thee van tafel, want de koffie komt eraan. Grootpapa komt uit zijn kamer die geen thee verdragen kan. Maar des middags, zo na drieën, gaten stoppend in opa's sok, drinkt ze thee, poes op haar knieën, en dat noemt ze er vijve klok. En des avonds na het eten, nauwelijks is de tafel schoon, is mijn tante neergezeten achter het theeblad op haar troon. En dan komen de vriendinnen, lieve Truus en lieve Kee, één voor één de kamer binnen, drinken met mijn tante thee. En die thee, die met haar geuren het oude vrijsters hart verrukt, is dezelfde thee die door Sarina voor haar bruidsschat werd geplukt.